Als je nu naar televisie kijkt, waar kijk je dan? Wat vind je dan leuk om naar te kijken? Qua humor dan bedoel ik natuurlijk. Waar kijk je dan naar? Nou ja, wat kijk ik allemaal? Bijvoorbeeld die jongens, de Sluipschutters, ken je die? Daar zit ook wel goed. Ronald Goedemol zit erbij. En het zijn natuurlijk allemaal vriendjes van me inmiddels. Ja. En daar zit ook Bas Hoeflaak bij. En dus Bas Hoeflaak heeft vroeger in Rome Brood zat. En Bas vind ik een van de meest komische acteurs in Nederland. Als we het echt over humor hebben. Die kan heel goed onderkoeld spelen. Ja, die kan heel goed onderkoeld spelen, maar daar moet ik zo hard om lachen. Ja. En daar is één scène van, daar heb ik dan weer eentje van meegenomen. En dat is een scène wat voor mij de basis van humor is. Dat is... Vertel. Nou, we hebben het net over herkenning, wat we net bij Jiske werd zagen. En dit is weer zo'n dingetje... juist de pijnlijke dingen in het leven zijn heel erg mooi te kruiden met humor en om die angel eruit te halen. Ja, ja. Weet je? En even een persoonlijk dingetje. Mijn ouders hadden een best wel ernstig auto-ongeluk gehad, niet zo lang geleden. Ze leven nog, dus het gaat goed. Ja, dat weet ik. Ja. En mijn ouders lagen daar op de intensive care. Mijn moeder had een gebroken rug, dus ze lag echt in een soort... Ja, daar kon ze niet verder bewegen. Gebroken. En mijn vader, ja, vreselijk. En mijn vader lag daar ook met allemaal gebroken dingen. Maar toen kwam een hele mooie dokter binnen en die zei: meneer Meijer, ik ga u even overal betasten. Om te kijken of alles goed is. Waarop ik dan toch zeg: mama, ik weet dat je gebroken rug hebt, maar wil je toch even omdraaien? Maar dat is dan toch weer wat. Dan moet ze daar toch om lachen. Weliswaar deed het wel pijn bij ze. Maar dat is dus wel de humor. Dat soort dingen kan er toch. Ja, dan kan er even breken waar het vast zit. Juist. Ja, een kleine. En dat is de humor is wat dat betreft natuurlijk een geweldige. Toch, maar dat is toch de beste medicijn. Daarom moeten we ook nooit de humor weg laten gaan. Want juist bij de pijnlijke dingen, ook bij de begrafenissen, crematies, dan wordt er ook snoeihard gelachen als het iets misgaat. Ja, er zijn vaak toespraken die vol met lach zitten. Ja, dat geeft een hele ontlading, en zeker na afloop. Ik ben bij Godfried Boman. De vrouw van Godfried Boman, ook op een begrafenis. En die ging er ook naar. En dan moet je bloemen afgeven. Of je heeft nog iets voor op de kist te geven. En de vrouw van Godfried Boman was niet goed. Maar die hoorde dat allemaal niet goed. Die heeft nog iets af te geven. Maar die dacht dat het garderobe was. En die gaf een hoedje af. Ik gaf een hoedje af. En toen kwamen ze dus in de zaal. En toen lag het hoedje op. Wat een goed verhaal, hè? Maar dit soort dingen onthoud je toch altijd van begrafenis. Dat is heel leuk.